De eerste editie van het Prinsjesfestival ziet dit hier in het teken van Friesland. Het Prinsjesfestival is een weekend festival, vooral om Prinsjesdag, en wordt houden in Den Haag. Alle jaren zal de provincie maar dat festival presenteren en Friesland is dus de provincie die het spits aanbiedt. Het tiental organisaties het juist te doen bij de reisgekomsten van Zuidwest-Friesland protesteren in de mogelijke bouw van een groot Wiemoenenpark in de Istelmar. Het gaat met name om organisaties die hielpen en omkrieken. Ze bidden benauwd dat de komst van de Wiemoen haar een soort klantenkostje zal. De opviering van de rockopera Zwart Langs Me gaat toch terug. De platenmaatschappij woont net dat er coverspelen waren van de band Noir Désir, centraal in het verhaal. De kaartverkeer waard om die reden juist recht stil aan. Er worden nou nieuwe eigennoemers instudeerd. De NAM begint goed met gasborings op een kwelderwaai bij Kolmerpomp. Daarvoor is een 30 meter hege boortoerdel zetten. Het gaat om een relatief liets gasveld dat al vaker naar gasboren is. De omjouwing is er dus wel omwend, maar toch binnen omwenners er net helemaal gereisd op dat het geen skierlijke gevolgen hebben zal. Joen in de bewolking ta, letter ruimt het betieten stevig, er zit een krachtige westenwind en het werd 12 graden. Morgen droeg en zinneskin waar, dit dan 16 graden bij een vrij krachtige noordwestenwind.